In den Grand Chaco Boreal zijn de bomen vergeten, de bergen kaal. Het vee moet struikelen, dalen en stijgen en dalen om een maal onkruid te krijgen. Het water, dat soms bij druppels dauwt, wordt in grotten bewaard, als was het goud. Overdag, in de loodrechte hitte, zijn de hutten te heet om in te zitten. En andere schaduw is er nergens. De bergen zijn reuzen, de struiken dwergen. De puna's, oneindige velden van vaal. Het Quechua, enkel klachten, de taal. De vrouwen, afzichtelijk, om van te dromen. Men begrijpt niet dat er nog kinderen komen. Wie leeft in een Chaco Boreal, worden de ogen dof, de schedel kaal. Er is geen vermoed daar, geen mate, en de priesters zullen het wel laten op deze rotsen hun kerk te bouwen, al vonden zij nergens zoveel getrouwen. Er is geen water, hoe zal men dopen? De paden zijn steil, hoe kon men lopen, statig met ouwel en monstrans? Het Allerheiligste heeft hier geen kans. In den Grand Chaco Boreal hangt nergens een kruisbeeld aan een paal. Want wie zou erbij bidden om troost, waar de gloeiende steen de knieën roost? Ook de gendarme zou zich vervelen, want in den Chaco valt niets te stelen. Dus zijn de verstompte Indianen, God nog Rosas onderdanen, vogelvrij, door de wereld vergeten, ingesloten tussen bergketenen. Is daar dan geen bedwelming, geen zonde, waardoor zij het bestaan vergeten konden? Geen maté, geen aguardiente, geen vrouwen? Toch één. Ze hebben de coca te kauwen. Zij zitten gehurkt om het smeulend vuur. Nog straalt de zon, maar het wordt al guur. Zij voelen de nachtelijke koude naderen en nemen haastig de weldoende bladeren. Zodat bij donker, voordat het vriest, elk zich in doffe droom verliest. Zij zitten tegen de steile helling, eindelijk bevrijd van de hitte, de kwelling van kou zijn ze voor. Hun kromme gestalten in een deken gewikkeld, om een al te snelle afkoeling te vermijden. Weten, genot, is verlost zijn van lijden. Zij hurken roerloos, zij ademen nauwelijks. De maan komt op. Iets milds en vrouwelijks straalt neder op het stom bacchanaal van den Grand Chaco Boreal.